Wat wil je? Daar. Ah. Wat was vorige week, of het was gisteren het podium? Gisteren het podium op de 1500 meter. Dat was Davis, dat was Masticano en dat was Morrison. Dat was ook het podium op de laatste 1000 meter in Salt Lake City. Daarom. Kan weer hetzelfde podium ontstaan. Dat zou, heel goed uniek zijn. Maar het kan. Het kan. Want die drie hebben het gisteren al op deze baan aangetoond. En de eerste van die drie die zich presenteert van de medaillewinnaars van gisteren is Trevor Masticano. 19 jaar. En tegenstander Roberge. Heeft voor het eerst van het jaar zijn eigen trainer bij zich, Paul Marchesi. Ja, tot nu toe steeds een naam geweest voor ons. Nu blijkt die man een gezicht te hebben. Roberge beter weg dan Masticano. Masticano moet het niet hebben van de opening, maar stapt dan door. Dus van Masticano kun je een opening verwachten, 17 laag. 17-0-0 deed hij in Salt Lake City. Dan zal het hier 17-2 zijn, 17-1, 17-1. En nu komt hij, deze bochten. Zie je hem doorversnellen? Ja, ik zie het. Armpje erbij. Ik zie het. Ik zie ook totaal geen angst. Ik zie beheersing, controle. Hoog die bocht aangereden. Kan hij op de kruising straks nog wat hebben aan die Canadees? Twee armen erbij. Twee armen. Eerste hele ronde 25-5. Dat valt nog mee. 25-5 heeft bijvoorbeeld ook Kelly Parrott. Hij heeft niks aan de Canadees. Hij gaat er overheen. Hij gaat er overheen. Maar vorige week 18e verval maar. Van de 600 meter naar de 1000 meter. Hij had hier die Canadees nodig gehad. Voor het extra beetje. Waar kan hij dan zelf doen? Onder 1-10 als eerste. Ja, onder 1-9 zelfs. En weer 18e verval. Hij slaat weer een klas over. 26-3, slotronde. 1-8-97, daarmee staat Richmond meteen op de kaart. Op de 1000 meter dan. 1-8-97. Hij slaat een klas over. 19 jaar. Snelle leerling. Het klikte niet vorig jaar in die ploeg met Veldram. Het klikte gewoon niet tussen die twee. Het kan zo gebeuren. Vorige week zei hij nog. Ik achtte hem niet in staat om in Salt Lake een 1000 meter te winnen. Maar wel op een baan als Salt Lake City. Je zegt twee keer nu Salt Lake ineens. Ik bedoel Vancouver. Ja. Hier kan hij winnen. Het is hier iets minder snel. En met die slotronde kan hij zoveel pakken op de pure sprinters. Die 600 meter per seconde voor zouden kunnen liggen. Zijn baanrecord is aangetrokken. Tijd gecorrigeerd. 1-8-96. 1-8-96. En daarmee bevindt deze baan zich nu in het gezelschap van Nagano Turijn. Applaus van Veldkamp, die niet zijn coach is,